Hey. Psst. Bokkenrijders, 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 bokkenrijders. Dit is een podcast van Toneelgroep Maastricht in samenwerking met L1. Hallo, ik ben Eva Kusters. En ik ben Henk Hover. In deze podcast gaan wij op zoek naar bokkenrijders. Niet alleen het verleden, maar zeker ook in het heden, anno nu. Ja, wie waren die bokkenrijders en waarom spreken ze anno nu nog steeds tot de verbeelding? Wat is waar en wat is een verzinsel? Ga met ons mee op deze ontdekkingstocht langs heden en verleden. Op zoek naar De bokkenrijders. Je luistert naar de 5e en laatste aflevering van onze podcast over de bokkenrijders. Fijn dat je luistert. Ja, we hebben superveel geleerd over de 18e eeuwse roversbende die het zuiden van Limburg destijds in hun greep hielden. We spraken met kenners, maar trokken er ook zelf op uit. Ja, en voor deze laatste aflevering hebben we nog een paar heel interessante zaken die zich nu, anno 2026, afspelen. Via Bokkenrijdersgemeentes, een heavy metal dialectband en de cast van spektakelmusical Bokkenrijders landen we eerst bij een BN'er met Limburgse roots. Ja, dan hebben we het over Daphne Dekkers, toch? Ja, want in Weekblad de Libelle schreef Daphne Dekkers een column over de Bokkenrijders. En daarin schrijft ze dat ze voorouders heeft met een Bokkenrijdersachtergrond. En dat klopt. En daarom mocht ik bij haar op bezoek. Jij schreef in een column, schreef jij in één keer dat jij afstamt van de Bokkenrijders. Ja. Hoe kwam je er überhaupt bij? Nou, ik zag dus dat de musical ging komen. Daar had ik een heel stuk over gelezen. En toen herinnerde ik me dat een aantal jaren geleden dat Fun Patelski, die heeft een boek uitgebracht, dat heet Limburgse Verwantschappen. En die heeft heel veel, zeg maar, kwartierstaten uitgezocht en familielijnen en dat soort dingen. En ook van een aantal bekende Limburgers. Nu ben ik helemaal geen bekende Limburger, maar hij vond van wel. Ja, ik vind dat ook nog goed. Ja, ik ben niet in Limburg geboren. Nee. Maar mijn vader komt uit Mergrotte en mijn moeder komt van Sint-Pieter uit Maastricht. En hij heeft dus helemaal nagepluist waar mijn moeder vandaan komt en waar mijn vader vandaan komt. Met foto's van mijn ouders. Het is hartstikke leuk geworden in dat boek. Dus ja, wij kregen dat onderzoek van hem en ze kwamen in dat boek. En toen stond zo in een bijzinnetje in dat boek, van waar hij dus achter was gekomen. Dus dat volgens via de lijn van mijn oma, van moederskant, ben ik dus een afstammeling van een van de bokkenrijders, van Jan Lambert Keunkels. En die was dus ook schuldig bevonden, volgens mij ter dood veroordeeld. Maar die heeft dus de benen genomen. Oké, die is ontsnapt. Die is ontsnapt. Ja, anders zat ik hier niet natuurlijk. Als hij was opgehangen, was het allemaal heel anders gelopen. Dus, en vroeger dacht ik altijd van, oh, grappig, weet je wel, een bokkenrijder. En ik ken het eigenlijk alleen maar van Suske en Wiske. Ja. En in Valkenburg, waar mijn ouders heel lang hebben gewoond, daar is natuurlijk ook dat bokkenrijdermonument. En er wordt natuurlijk heel veel aandacht besteed aan de bokkenrijders. Maar eigenlijk toen die musical werd aangekondigd, dacht ik van, goh, wat is dat toch eigenlijk leuk. En toen ben ik het een beetje gaan googlen, weet je, over die Jan Lambert Keunkels, dat hij ergens geleefd heeft tussen 1729, 1798, zoiets. En dat hij, dat is een kleindochter van hem, die weer in 1851 of zo is getrouwd met een Jan Buner. En dat was dan weer de opa van mijn oma. En dat is de link? Dat is de lijn, ja. Hey, maar wat voel je daar dan bij als iemand tegen jou zegt, je bent een afstammeling van bokkenrijder? Ja, ik vond het wel, het heeft natuurlijk wel iets stoers, hè, de bokkenrijders. Niemand weet precies natuurlijk wat voor club het is geweest. Want aan de ene kant, er was natuurlijk heel veel armoede. Er waren allemaal oogsten mislukt. De boeren en de arme mensen zijn allemaal in opstand gekomen. Die gingen natuurlijk op rooftocht. Je kan je natuurlijk afvragen in hoeverre daar ook een aantal beroepscriminelen tussen zaten. Of gewone overvallers. Maar ja, uiteindelijk als mensen niet te eten hebben, dan gaan ze zorgen dat ze wel wat te eten hebben. Nou, als je natuurlijk in die tijd iets niet mocht doen, dan was het de kerk overvallen. Of de pastorie overvallen. En dat deden ze natuurlijk ook. En dan denk ik van ja, eigenlijk de geschiedenis die daarachter zit, is natuurlijk ook wel weer heel tragisch. Er zijn natuurlijk honderden mensen toen gearresteerd. Honderden mensen gemarteld. Het hele verhaal werd verzonnen dat ze op 's nachts op bokken door de lucht vlogen, gepakt met de duivel. Want dat geloof jij niet? Nee. Okay. Dat ze door de lucht vlogen? Nee, ik denk niet dat ik dat geloof. Hey, maar inderdaad wel honderden mensen opgepakt, Ja. maar ook gemarteld, hè? Ja.
ja, uiteindelijk beken je alles natuurlijk. Dus dat was natuurlijk altijd wel de tactiek. Dat je net zo lang mensen pijn deed, dat je allemaal bekentenissen had. En ze hielden op met martelen als jij toegaf dat je halve straat of je halve dorp er ook bij betrokken was. Dus ja, het is natuurlijk een bizarre manier van verhoren. En ik vind dat kunstwerk wat er nu is, ter nagedachtenis eigenlijk van al die gemartelde mensen, dat vind ik eigenlijk ook wel heel mooi. Want ja, je denkt, bokkenrijders, cool verhaal. Maar in feite is het natuurlijk een soort massamoord geweest, waarbij je kan afvragen, hebben ze de echte overvallers überhaupt gearresteerd? Of hebben ze gewoon in de hele provincie allemaal mensen opgepakt, gemarteld en vervolgens opgehangen? Het is helemaal niet zeker dat jouw voorvader dat ook echt iemand was die 's nachts op rooftocht ging. Nee, dus hij werd schuldig bevonden. Nou, en hij is dus een van degenen geweest die vervolgens de benen heeft genomen. Want ja, je werd natuurlijk gewoon of gemarteld of opgehangen. En als je dan gemarteld werd en je had bekend, werd je alsnog opgehangen. Dus ik kan me voorstellen dat deze Jan Lambert Kunkels heeft gedacht, weet je wat, ik ga via het raam naar buiten en ik ben weg. Vervolgens is hij toen bij verstek alsnog veroordeeld tot de dood. En hij mocht nooit meer terugkomen naar zijn geboortegrond. Maar wat mij dan weer zo fascineert, is deze man had een vrouw, Catharina, die dan uiteindelijk weer, zeg maar, in de lijn van mijn moeder zit. En deze vrouw had een heleboel dochters. En dan lees je gewoon op internet van, nou ja, alles werd die mensen afgepakt. Dus hij was hem gesmeerd. En terecht, want anders zou hij zeker dood zijn gegaan. Maar vervolgens laat je natuurlijk wel je vrouw en je dochters laat je achter. En je spullen werden in beslag genomen, je huis werd onteigend. Alles wat je had, was je kwijt. Dus ik denk dan, die arme vrouw, weet je, die is gewoon achtergebleven met die dochters. Zonder inkomen, zonder man, zonder huis. En dan ben ik natuurlijk wel enorm gefascineerd. Ik denk, hoe heeft ze dat dan nou toch in hemelsnaam voor elkaar gekregen in die tijd? Om zich staande te houden. Nou heb ik wel gelezen dat ze heel oud is geworden. Dus ze heeft het goed gedaan? Ze heeft het goed gedaan. Ze is maar liefst 92 geworden. Haar dochters hebben het ook allemaal goed gedaan. Dus dan denk ik van, nou, dat is wel een pittige lijn. Sterke vrouw. Een sterke vrouw, ja. Dus ik hoop dat ik daar iets van mee heb mogen pikken. Want ga er maar aan staan. Dat je man dus veroordeeld is als crimineel, zeg maar. Al dan niet terecht. En jij bent vervolgens alles kwijt en je staat op straat met al je kleine kinderen. Nou, succes ermee. Stel dat ik mijn stamboom ga uitzoeken, hè, dat ik dan ook altijd bij een bokkenrijder terechtkom. Misschien in Zuid-Limburg wel, aangezien ze natuurlijk honderden mensen hebben beschuldigd van het zijn van een bokkenrijder, pact met de duivel. Iedereen werd geradbraakt. Hup, ophangen die handel. Ja, het enige is dat mensen die daadwerkelijk zijn opgehangen, ik weet niet of die nog heel veel nazaten hebben gekregen. Tenzij ze misschien al kinderen hadden. Weet je wel? Dus, maar ik denk in Zuid- en Midden-Limburg dat er behoorlijk wat nazaten moeten zijn. Hij is een sterke vrouw. Hè, Catharina. Spiegel jij je aan Catharina? Nou, ik heb hier dus een column over geschreven. En toen ik dus achter de naam van Catharina kwam, en dat ze een 92 is geworden. Nou, dat is in 17 zoveel nogal wat, dat je 92 werd. Dacht ik, dat moet toch een pittig type zijn geweest. Weet je wel, man weg, alles weg. En je werd dan waarschijnlijk ook met de nek aangekeken, geen idee. Ik weet ook niet of hij dan misschien ergens onder een boom voor zijn vrouw nog een pot met goud had verstopt. Dat zou natuurlijk ook nog kunnen. En dat ze dacht van, nou, Jan is weg, laat ik dat eens gaan opgraven. Of dat ze werkelijk met al die dochters aan de grond heeft gezeten. Maar het is wel fascinerend van de geschiedenis dat, ja, het verhaal van de bokkenrijders en van Jan Lambert Kunkels, en dat kennen we allemaal. Er wordt een hele musical over opgevoerd. Maar de achterblijvers, de slachtoffers, de mensen die met niks het moesten zien te rooien, die een huis uitgegoten werden. Hoe ging het daarmee? Dat weten we niet. Wil je het stukje voor mij voorlezen? Ik heb het onderstreept. Nadat in de 18e eeuw de graanoogst was mislukt, heerste er honger en armoede in Zuid-Limburg. Wanhopige boeren en criminelen kwamen in opstand tegen de adel en de kerk en vormden een roemruchte roversbende die werd beschuldigd van plunderingen en brandstichtingen. Ze waren natuurlijk niet allemaal Robin Hood, maar de meeste mensen die zich bij deze bende aansloten, deden dat om in leven te blijven.
De plaatselijke overheid besloot echter al snel dat de rovers onder invloed moesten staan van de duivel. En omdat de bendeleden ongrijpbaar leken te zijn, werd het verhaal steeds sterker dat zij 's nachts op bokken door de lucht vlogen. Daphne Dekkers, BN'er, maar ook een trotse bokkenrijdersnazaat. Met ook hier weer een rol voor een sterke vrouw. Hey, en wist je dat er ook bokkenrijdersgemeentes bestaan? Dit jaar werd Brunsum bijvoorbeeld uitgeroepen tot bokkenrijdersgemeente. En een tijdje terug viel Landgraaf die eer ten deel. Welkom hier in de Brandpoort, in het bijzondere burgemeester mevrouw Stadler, Christine. Had dat foto geklapt? Ja. Van harte welkom op deze bijzondere avond. Een avond waarin we samen stilstaan bij een belangrijke periode in de euregionale geschiedenis. Vandaag wordt Landgraaf officieel uitgeroepen tot Bokkenrijdersstad. Een titel die niet alleen verwijst naar ons verleden. We sind daher stolz darauf, heute Abend so viele Freunde aus Übach-Palenberg hier in Landgraf begrüßen zu dürfen. Ihre Anwesenheit unterstreicht die enge Verbundenheit und die gute Zusammenarbeit über die Grenzen hinweg. Wie in Landgraaf rondloopt, komt nog altijd plekken tegen die verbonden zijn met de verhalen over de bokkenrijders uit de 18e eeuw. Kasteel Schaarsberg, de kapel van Leenhof, de oude dorpskern van Schaarsberg, Galgenbumke en het Molbos, en locaties die velen kennen. De bokkenrijders zijn in de loop der eeuwen neergezet als duivelse, goed georganiseerde bendes. En dat beeld is niet geheel toevallig tot stand gekomen. De toenmalige geestelijkheid en adel hadden er belang bij om deze mensen af te schilderen als een grote bedreiging voor de orde. Verdachten werden gemarteld, gedwongen tot bekentenissen en vervolgens zwaar bestraft. Honderden mensen werden onterecht veroordeeld en geëxecuteerd. Burgemeester De Boer van Landgraaf vorig jaar in zijn toespraak tijdens het uitroepen van de gemeente Landgraaf als bokkenrijdersgemeente. Omdat het bokkenrijdersgebied zich uitstrekt over Nederlands Limburg, Belgisch Limburg en een gedeelte van Duitsland, is een deel van zijn speech in het Duits. Ook Catharina Scholtens, die we in een eerdere aflevering spraken in Rolduc, hield haar bokkenrijdersverhaal in het Duits. En ik geef jullie graag het woord aan Catharina Scholtens. Zij zal ons meenemen in de vraag die centraal staat in bijna elk verhaal over de bokkenrijders. Wat is mythe? Wat is werkelijkheid? Ja, guten Abend, meine sehr verehrten Damen und Herren. Die Legende der Bockreiter entstand im 18. Jahrhundert im Lande von Overmaas und Herzogenrath. Sie hat sich damals über die Grenze dieses Raumes hinaus ausgebreitet und ist bis auf den heutigen Tag lebendig geblieben. Na afloop van de feestelijkheden spreek ik nog even met de burgemeester van Landgraaf, Richard De Boer. Meneer De Boer, Landgraaf Bokkenrijdersgemeenschap. Waar komt dat idee vandaan? Wij zijn benaderd als gemeente vanwege onze prachtige historie die wij delen met de buurgemeentes, maar ook over de grens heen met de buurgemeentes, Übach-Palenberg, om bokkenrijdersstad te worden. En Übach-Palenberg is al bokkenrijdersstad. Dus toen die vraag werd gesteld, dacht ik van hé, maar dat is interessant. En dat heeft geleid tot deze mooie avond. We hebben vandaag van alles gehoord over de bokkenrijders. Maar over het algemeen, het zijn bendes, hè? Wil je als gemeente geassocieerd worden met bendes? Ja, een bijzondere vraag. De vraag is, wat zijn feiten en wat zijn fabels? En er is heel veel overdreven door de jaren heen. Dus niet alles is waar. En naar deze bijzondere geschiedenis moeten we zeker met de nodige nuances kijken. En als we daar dan naar kijken, dan zien we dat heel veel mensen onschuldig zijn veroordeeld. Ja, en dat is wel heel bijzonder om bij stil te staan. Dat heel veel mensen echt zijn gemarteld, zijn gedwongen tot bekentenissen en vervolgens zijn vermoord. Ja, en tegen die achtergrond, daar komt er wel een heel ander verhaal naar boven. Dus in die tijd had de adel, maar ook de geestelijken hadden er belang bij om het weg te zetten als bijzondere bendes. En tegelijkertijd, ja, er was ook veel diefstal in die tijd, maar de armoede was heel erg groot. Ook bij het uitroepen van Bokkenrijdersgemeente Landgraaf is er aandacht voor de lessen die we uit het verleden kunnen leren. Nog één keer burgemeester De Boer daarover. En laten we eerlijk zijn, beste mensen. Ook vandaag bestaan er nog plekken in de wereld waar de rechtspraak niet eerlijk verloopt. Waar mensen worden veroordeeld zonder een eerlijk proces. Waar marteling, dwang en willekeur nog steeds voorkomen.
Juist daarom is het waardevol om stil te staan bij ons eigen verleden. Het herinnert ons eraan dat angst en macht nooit drijfveren mogen zijn achter de zoektocht naar rechtvaardigheid. Het is dan ook goed dat er in de afgelopen jaren zoveel onderzoek is gedaan naar de bokkenrijders. Dat feiten en mythes van elkaar worden gescheiden. Dat we recht doen aan de geschiedenis en aan de mensen die daarin voorkomen. Landgraaf en Brunsum zijn niet de enige bokkenrijdersteden. In Nederlands-Limburg zijn dat ook Heerlen, Hoensbroek, Schinnen, Kerkrade en Valkenburg. En ook in België en Duitsland zijn er bokkenrijdersgemeenten. Hey Eva, en wist je dat er in Limburg een heavy metal band in oprichting is die Bokkeriers heet? Hun eerste album is al opgenomen, maar nog niet uit. Hun songteksten zijn in het Limburgs en het gaat er stevig aan toe. Pablo van der Poel, die je misschien kent van de band The Wolf, speelt er samen in met zijn broer Vince. Zanger van de band is Jordan Faber. En ja, het is een dialectband, dus we doen het interviewtje in het Nederlands. We gaan in het Nederlands. Ja, we gaan in het Nederlands. Je bent terechtgekomen in het repetitiehok, of de studio eigenlijk, van De Wolf in Maastricht. We zijn hier vandaag met de Bokkeriers, met een Limburgstalige metalband. Die ik samen met mijn jongste broertje Vince en een vriend van hem, Jordan Faber, ben begonnen. Zijn wij geen vrienden? Nee. Jij bent een vriend van Vince. Goed om te weten. Ja, ik weet dus echt niks over de bokkenrijders, heel eerlijk. Nee, kijk, Pablo heeft een paar hele mooie boeken over de bokkenrijders. En dan zeg je, ja, hier moet het nummer over gaan. Dan zegt hij, ja, er moet een smid zijn, die is een zwaard aan het smeden. Dus wordt ze van, oh, ja, zou het wel heel vet zijn als die smid dan seks heeft met de duivel om het beste zwaard ter wereld te maken. Dus dan gaat hij een beetje twijfelen aan zichzelf. Paul, was het dit wel waard? Dit is waar de tekst ongeveer over gaat. Ja, dat is ongeveer wel de tekst. Expliciete teksten dus, maar in het Limburgs en over bokkenrijders. Nu gaat bij deze muziek het instrumentale deel boven verstaanbaarheid. Maar de kracht en de expressie die ervan afstraalt is evident. Nou, bij vlagen is het verstaanbaar, maar dat was niet het hoogste doel per se. Maar ik moet zeggen, de teksten zijn wel echt legendarisch goed. Dus dit ging inderdaad, dat is één nummer dat gaat over een smid die seks heeft met de duivel. En dan uiteindelijk volgens mij het zwaard maakt waar Geerling Daniels zichzelf mee in de buik steekt. Ja, klopt. Ja. Maar veel andere teksten gaan over daadwerkelijk waar gebeurde gebeurtenissen. Die zich ergens eind 18e eeuw hebben afgespeeld hier in Zuid-Limburg. En dat allemaal ondersteund door beukende drums en opzwepende gitaarriffs. Ook hier is het de jongere generatie die zich geïnspireerd voelt door gebeurtenissen die zich in de 18e eeuw hebben afgespeeld. In deze aflevering vraag ik mensen ook naar de lering die ze getrokken hebben uit de gebeurtenissen van toen. Jordan Faber van Bokkeriers heeft onmiddellijk een antwoord paraat. Tijd is wederkerig en we zijn geen haar beter. Want het gebeurt gewoon weer opnieuw. Dat is de les. Ja. Dat is wel waar. Misschien niet hier in Zuid-Limburg, maar wel. Nu heten de bokkenrijders IJs. Ja. Nou ja, de bokkenrijders waren eigenlijk de slachtoffers een beetje. Nee. Jawel. Nee. Jawel, er waren gewoon arme mensen die niks te makken hadden. Nee, en die stallen dan een brood. En dan werden ze op de martelbank gegooid. En dan bekenden ze dat ze bij de bokkenrijders zaten. Je had een paar mensen inderdaad die dit soort van de diehard criminelen waren. Maar er waren ook heel veel mensen, want er zijn er honderden vervolgd, die eigenlijk foutief geassocieerd werden met die bende. Waarvan dus überhaupt een beetje de vraag is of die überhaupt wel bestond. Ja. Het is ook een beetje een soort ding van de katholieke kerk die zei van ja, die waren bang voor hun machtspositie om die te verliezen. En die bestempelde dus een beetje iedereen die wat voor misdaad dan ook beging als bokkenrijder. En dan werd je op de martelbank, of dan werd je gevierendeeld of aan je armen opgehangen en dan zo lang tot je bekende. Of alle drie als je Bernard Becks heet. Ja, één nummer gaat over Bernard Becks. En die werd, die werd in vieren gereten, uiteindelijk, geradbraakt. Zwavel gegooid, dus iets handen afgehakt, kop gespietst.
Ja, en de tekst van dat nummer is in het Nederlands. Voor deze mensen is het nooit goed genoeg. Voor deze mensen ben ik nooit dood genoeg. Maar in het Limburgs rijmt dat. Nee, voor deze lui ben ik nooit groot genoeg. Nee, voor deze lui ben ik nooit dood genoeg. Ze voeden zich met bloot tronen en ellende. Zo. Ja, dat klinkt wel lekker. De plaat is nog niet uit trouwens. Die komt ergens in september van dit jaar. Ik ben heel benieuwd. Het klinkt heel erg cool. Ja, en die aandacht voor het thema bokkenrijders is dit jaar in een stroomversnelling geraakt. Er komt een amateurtheatervoorstelling op het kasteel in Schinnen, waar we aflevering 1 waren samen met Frits. Het boek van Jean Innemee wordt postuum uitgebracht. Je hoorde erover in aflevering 2 en 3 van deze podcast. Ja, en als laatste ging ik naar een repetitie van de Bokkenrijders spektakelmusical van Toneelgroep Maastricht. Ik sprak daar met acteurs en creatives over hun visie op het thema Bokkenrijders. Er heerst een opgewonden spanning bij de repetitieruimte van Bokkenrijders. Vandaag wordt er voor het eerst echt gerepeteerd. Langzaam maar zeker druppelt iedereen binnen. Natuurlijk is er koffie, thee en Limburgse fly. Wat is het belangrijkste wat jij geleerd hebt en wat misschien wel jou een inzicht heeft gegeven? Nou, wat natuurlijk heel erg gold in die tijd was de oneerlijkheid in welk wiegje je bent geboren. Hè? Dat je geen kansen had om er bovenuit te stijgen. De mensen werden in die periode tussen de 40 en 50 en dan waren ze al oud. André Breedland, verantwoordelijk voor script en liedteksten van de Bokkenrijders. Ja, de ongelijkheid. En dat zijn dingen die we natuurlijk nog steeds meemaken in de wereld. En we hebben in Nederland niet te klagen. Maar dat het wezenlijk zo kort geleden is dat die verschillen zo groot waren, is eigenlijk een beetje schokkend. En kunnen we een les leren uit wat er in 17 zoveel gebeurd is? Voor mij is wel de les, luister naar elkaar. Wees empathisch naar elkaar toe. Wees niet alleen maar met jezelf bezig. En dat was in die tijd, moest het ook bijna wel, het was overleven. Maar dat zijn altijd dingen waarvan ik me nu wel heel erg bewust ben. In wat voor bijzondere tijd we leven en wat voor geluksvogels we eigenlijk zijn. Hè? Onder normale omstandigheden. Ook buiten tref ik Ludo Kostongs. Hij is verantwoordelijk voor de dramaturgie van Bokkenrijders. Het spannende eraan is dat veel van de informatie die we hebben is voortgekomen uit de getuigenverklaringen en de verhoren die dan op schrift zijn gezet. De mensen zijn natuurlijk destijds flink onder druk gezet en gemarteld, dus daar is van alles uitgekomen. Dan het tweede heb je natuurlijk het verhaal van dokter Kierchhoffs, waar veel over geschreven is. En we dachten, dat gaat in ieder geval een lijn worden, dus konden we kijken van wat is precies de boog die hij doormaakt. En we hadden de opdracht van het Cervé natuurlijk, dat hij zei van maar het moet voor mij in dit geval gaan over een gezin, over een moeder die zegt ik wil een einde aan de armoede voor mijn gezin. Dus ik ga me bij de Bokkenrijders aansluiten. En daar hadden we natuurlijk dan de vrijheid om een verhaallijn zelf te bedenken. Ja. Rol van de vrouw hoor ik ook. Toch? Ja, zeker. Ja, dat was in eerste instantie dat we dachten, gaan we nou een flinke ingreep doen in die geschiedenis door een van de dames centraal te stellen. Maar dat bleek niet zo te zijn, want bij de Bokkenrijders waren ook vrouwen betrokken. Dus in die zin konden we gewoon daar makkelijk mee uit de voeten. Dat je dacht, daar liggen gewoon in het materiaal wat overgeleverd is geworden, liggen basislijnen om dat uit te kunnen stippelen. Wat neem je mee uit 1750 naar 2026? Ja, dat is een goeie. In ieder geval dat we voor ogen moeten houden dat als mensen klem komen te zitten, een kat in het nauw maakt rare sprongen. En dan moeten we niet raar opkijken als mensen dan opeens die rare sprongen gaan maken. Terwijl we zelf aan de andere kant door beslissingen de druk aan het opvoeren zijn. Dat je eigenlijk, die Bokkenrijders die zijn ongeveer in dezelfde tijd ontstaan. Het is eenzelfde soort beweging als de maffia bijvoorbeeld in Italië. En wat het spannende is dat je merkt dat ook de boven- en onderwereld met elkaar vermengd zijn geraakt. Dat is nog zo'n lijn die we ook in het verhaal mee hebben gekregen.
Ik ben Servé Hermans, regisseur en producent van de voorstelling Bokkenrijders. En wat ik denk dat we van de Bokkenrijders konden leren, is hoe gewone mensen, zoals jij en ik, in een ongewone situatie handelen. Of tot handelen komen of tot handelen gedwongen worden. En dat vond ik eigenlijk het allerinteressantste wat ik uit heb gevonden in het afgelopen jaar. De regie van Bokkenrijders wordt niet alleen verzorgd door Servé Hermans, maar ook door Peter Noten. Die regisseerde musicals en grote theaterproducties, maar dan in Maastricht. Ik ben Peter Noten, ik ben co-regisseur en mocht aan de scriptontwikkeling van de spektakelmusical Bokkenrijders meewerken. Wat kunnen we leren van de Bokkenrijders? Ik denk dat we ervan kunnen leren is dat je nooit een volk moet onderdrukken, want dan slaat het altijd door naar de andere kant. En dat je het vooral ook een volk niet moet gaan demoniseren, want dan ontstaan mythes waarvan je eigenlijk kunt afvragen, was dat het fake news van die tijd? En ik denk dat je dat vooral niet moet doen en dat je eerder de harmonie moet opzoeken. Maar dat is een soort van l'histoire se répète. Dus hoezeer ik het ook mag hopen, of het eigenlijk ook werkelijkheid wordt, dat waag ik te betwijfelen. En dan een rondje acteurs. Mijn naam is Miele van Wanenburg en ik speel de rol van Jozef Kirchhoffs in de Bokkenrijders. Ook wel de aanvoerder van de bende. En de zwarte kapitein. En hij was chirurgijn en bokkenrijder tegelijkertijd. Dus dat is natuurlijk wel een bijzondere combinatie. Dat hij eigenlijk in die overvallen de hele boel in de hand zet. En overdag de gewonden moest verzorgen. En wat ik mooi vind aan de rol. En dat is ook wat het meest heeft verbonden, denk ik, in de voorbereidingsproces. En somehow komen dat soort rollen altijd op mijn pad. Dat gaat toch altijd over het nemen van een bepaalde verantwoordelijkheid en het staan voor een groep van minderheden die niet voor zichzelf kunnen opkomen en onrecht. En dat is deze man ten voeten uit. En dat vind ik toch wel, daarin was hij toch wel echt een voorbeeldfunctie. Kijk, je kan niet goed praten dat je een hele abdij uitbrandt en mensen zo verwondt dat ze niet meer wakker worden. Maar hij zegt, een zin in het script is, het is helaas ongelijk verdeeld in de wereld. En ik denk, dat is precies waarom hij doet wat hij doet. En dat is iets wat ook in mijn leven een grote rol speelt, denk ik, als acteur, maar ook als persoon. Ik zal het altijd opnemen voor mensen die niet zo'n grote stem hebben als ik. En ik ben me bewust van mijn positie daarin en wat voor aanzien ik in de laatste jaren heb verworven. En ik vind, en dat is iets heel persoonlijk, als je die positie krijgt, want dat is een gegeven, en niet heel veel mensen is dat toebedeeld, dan moet je daar verantwoordelijk mee omgaan. En dat is iets wat terugkomt en dat zit ook helemaal in deze rol. Ik ben Buddy Vedder en ik speel Alewijn Verbrugge in de Bokkenrijders. En wat ik heb meegenomen van mijn rol naar huis en weer terug in het leven, is dat je eigenlijk altijd voor je hart moet kiezen. Hoe hard je hoofd soms misschien ook andere dingen zegt, volg je hart. Die heeft uiteindelijk altijd gelijk. En wat ik ook mooi vind aan de boodschap van onze voorstelling is dat het hopelijk laat zien dat we op de wereld hier voor elkaar zijn. En dat we misschien moeten omkijken naar degene die links en rechts van je staan. Ongeacht op welke positie je nou bent. Of je helemaal aan de top staat volgens jezelf in de omgeving of helemaal aan de onderkant. We zijn allemaal gelijk. Ik hoop dat we dat kunnen vertellen. Ik ben Suzanne Segers. Ik speel in de Bokkenrijders de rol van Anna. Ik ben moeder van 3 kinderen. En wat ik heb geleerd na het lezen van het script is dat je koesteren wat je hebt. En je mag vechten voor je bestaan, maar niet ten koste van alles en iedereen. We zijn dus in 5 afleveringen op zoek gegaan naar het verhaal van de Bokkenrijders. Er is zoveel over gezegd en geschreven in de afgelopen 250 jaar. De fantasie en de romantiek nam zo nu en dan ook dat verhaal over. Het was echt wel een harde tijd, die 18e eeuw. Voor de gewone man, maar ook voor de gewone vrouw. Want zij deden er alles aan om het hoofd boven water te houden. Terwijl tegelijkertijd die kerkelijke en wereldlijke macht hen onder de duim bleven houden. Ja, het is ook een verhaal van groot onrecht en van zelfverrijking ten koste van de zwakkeren uit de samenleving. Maar ook een verhaal vol met geloof en vooral bijgeloof. En dat werd vaak gevoed door de angst voor het onbekende. En wat mij opviel,
Het is ook een verhaal met heel veel raakvlakken met het nu, met onze tijd. Zaken als marteling en onderdrukking vinden ook nu nog wel ergens op de wereld plaats. En dat vind ik best wel onvoorstelbaar, eigenlijk. Hey Eva, maar wat is jou na deze zoektocht het meest bijgebleven van ons avontuur? Ik hoef daar niet heel lang over na te denken, want ik heb meteen wel het antwoord. Dat zoveel mensen onterecht zijn veroordeeld. Dat vond ik echt wel heel erg naar. En als ik dan die folterwerktuigen bekijk en zie hoe dat in die tijd is gegaan, ja, dat gewoon heel veel mensen onterecht aan de galg belanden, terwijl ze er niets mee te maken hadden zelfs. Dat vind ik echt een heel vreemd fenomeen. En ja, als ik dat vertaal naar het nu, gebeurt dat ook nu nog wel op veel plekken. En ja, dat onrecht, dat maakt mij wel boos en ook wel verdrietig. En jij? Ja, wij zijn daaraan begonnen en we hadden het over, we maken 5 afleveringen. En we hebben allemaal mensen gesproken en we zijn op plekken geweest. Maar ik denk, wat we hebben kunnen laten horen in die 5 afleveringen, is het topje van de ijsberg. Hè? Er zijn nog zoveel mensen nog altijd bezig met het thema bokkenrijders. Er is zoveel over geschreven en we hebben nog lang niet alles gelezen. Er zijn zoveel mensen die interessante verhalen hebben over de bokkenrijders. Die hebben we lang niet allemaal gesproken. Ik denk dat we wel 12 afleveringen hadden kunnen maken over het thema bokkenrijders. Dus ja, we hebben het geraakt, het onderwerp. Maar we hadden er veel dieper in kunnen gaan. Ja, zeker. Omdat iedereen ook weer een nieuwe en een andere kijk heeft op wat er toen allemaal is gebeurd. En dat is ontzettend fascinerend. Maar ik ben wel echt heel blij dat we er überhaupt in zijn kunnen duiken. Dus dat we toch wel iets meer te weten zijn gekomen. En wat me ook heel erg is bijgebleven is onze nachtelijke tocht. Oh ja. Dat was wel echt een moment dat ik dacht, oh, nu krijg ik een soort nieuwe voeling met het thema waar we het steeds over hebben. Dus dat vond ik wel echt ontzettend interessant. Ja, maar we zetten er nu een punt achter. Ja. Je hebt geluisterd naar een 5-delige podcast van mij, Eva Kusters. En van mij, Henk Hover. In opdracht van Toneelgroep Maastricht. En in samenwerking met L1. We bedanken iedereen die zijn of haar bokrijdersverhaal met ons wilde delen. Ja, en ik bedank jou natuurlijk voor je nieuwsgierige enthousiasme voor het thema. Of moet ik zeggen, voor je enthousiaste nieuwsgierigheid. Ja, ik kan beter jou bedanken, want jij hebt heel veel knip- en plakwerk gedaan voor deze podcast. Dus ik bedank jou vanuit mijn hart voor dit hele mooie podcastavontuur. Dankjewel. Ik wil ook nog even bedanken de band Appellation Contrôlé uit Nijmegen voor de prachtige muziek die je hoorde in deze reeks. Bokkenrijders is een podcast van Eva Kusters en Henk Hover voor Toneelgroep Maastricht in samenwerking met L1. Ja, en vond je iets van deze podcast? Laat het dan weten via de comments en tip hem bij jouw vrienden en bekenden. En geef een duimpje in jouw favoriete podcast-app.